D66 wil dat Marokkaanse Nederlanders eenvoudiger af kunnen van hun dubbele nationaliteit. Als het aan de partij ligt, neemt staatssecretaris Ankie Broekers-Knol dat binnenkort mee in haar overleg met de Marokkaanse regering. Meneer Paternotte, hoe zit het dan nu? Waarom kan je niet zomaar van zo'n Marokkaanse nationaliteit af? Ja, komt door de Marokkaanse wet. Want ook al ben je hier geboren, ook al zijn je ouders hier geboren, als je maar één ouder hebt die Marokkaan is, dan ben je volgens Marokko ook Marokkaan. Maar dat blijft dan dus doorgaan tot in de treuren? Nou, in theorie kun je over 100 jaar nog steeds mensen hebben die dan een bed-overgrootmoeder hebben die ooit een keer in Marokko is geboren en dan zijn ze ook Marokkaan. Dus het is heel raar hoe dat geregeld is. Maar er zijn best veel landen die het zo doen. En daarom wilt u dus dat de staatssecretaris dat meeneemt in een gesprek. Heeft u daar haar al over gesproken? Nee, nog niet. We gaan het vandaag gaan doen. We gaan het vandaag gaan vragen aan haar. Want ja, we weten nu dat ze alsnog naar Marokko mag. Hè. Dat was even onduidelijk. Ze dacht dat ze niet welkom was, maar ze mag toch komen. Nou, dat doet ze dan om ervoor te zorgen dat Marokko asielzoekers die hier komen weer terugneemt. Goed, prima. Maar laat ze dan ook opkomen voor Nederlanders die nu ook een probleem hebben, omdat ze ongewenst tegen hun wil Marokkaan zijn. Ja, en er waren er laatst ook 12 die een manifest ondertekenden. Het manifest Keuzevrijheid in Nationaliteit. Een van hen, Abdel Talloui, vertelt wat voor invloed de verplichte Marokkaanse nationaliteit op hem heeft. Ja, nou, het begint al bij de geboorte van je kind, hè, met de namenlijst. Als je dan gedwongen wordt om uit een bepaalde set van namen te kiezen. Dat wordt ook bij de gemeente Utrecht bijvoorbeeld. Ik kom uit de gemeente Utrecht. Er wordt dan erop gewezen dat je een namenlijst hebt. En, maar ook met familierecht, met echtscheiding, het betalen van alimentatie. Je hebt allerlei... het recht van Nederland geldt niet alleen op, is van toepassing op mij, maar ook dat van Marokko. Ja. Carla, wist je dat het zo ver ging? Nee, eerlijk gezegd niet dat het zulke gevolgen had. En ik vind het echt verschrikkelijk voor die mensen. En overigens, in sommige gevallen is het ook heel goed. Kunnen mensen er ook van profiteren dat er een dubbele nationaliteit is? Dan gaat het zelfs terug tot inderdaad de grootvader of zo. Die komt uit Italië en je woont zelf in Brazilië. En dan kan je nog een verblijfsvergunning in Europa krijgen. Dus het werkt een beetje twee kanten op. Ja, en het gaat nu specifiek dan over Marokkaanse Nederlanders. Die dus zo'n dubbele nationaliteit hebben. Wat kan de Nederlandse overheid nou uiteindelijk doen om hen te helpen? Is dat simpelweg een gesprek met Marokko? Nou, in ieder geval het bij Marokko op tafel leggen. Er werd eerder ook wel eens gezegd van laten we nou kijken of we wat kunnen doen met de landingsrechten van Marokkaanse luchtvaartmaatschappijen. En dan nemen ze misschien wel asielzoekers terug. Dat kijk, is een plan van VVD Forum, heb ik het ook wel eens horen zeggen. Ja, VVD'ers zouden ze horen zeggen. Ik denk van ja, als we het hard spelen met Marokko, laten we dat dan ook doen in het belang van Nederlanders. Want dit zijn gewoon Nederlanders, die willen dus geen Marokkaan zijn. Maar dan zou je zo'n middel in willen zetten. Nou ja, dan moet je dat ook op tafel leggen. En uiteindelijk denk ik dat we daarnaast ook nog iets kunnen doen voor die mensen door als Nederland te zeggen, ja, wij gaan ze nooit meer beschouwen als Marokkaan. Want stel dat deze mensen bijvoorbeeld een veiligheidsmachtiging voor hun werk nodig hebben, of misschien zelfs voor het ministerie van Buitenlandse Zaken willen werken. Ja, dan komen ze bij een ondervraging en dan wordt aan hen gevraagd, heeft een buitenlandse overheid invloed op u? En dan moeten ze eerlijk zeggen van ja, nou ja, er is een andere staat en die beschouwt mij ook als onderdaan. Maar dus kunnen wij dan als Nederland zeggen, we versoepelen die regels en we zeggen dat dat niet meer een onderdeel daarvan is? Of is dat gevaarlijk? Nou, het zou gevaarlijk zijn als zo'n buitenlandse overheid echt invloed op je heeft. Maar mensen die publiekelijk zich hebben uitgesproken van, ik vind dat ik alleen maar Nederlander ben, ik wil helemaal niets met Marokko te maken hebben. Ja. Ja, daarbij kun je je afvragen of je die nog lastig moet vallen met dat soort extra controles. Denk jij, Carla, dat Marokko zich iets aantrekt van de wens van Nederland om dit mogelijk te maken? Ik kan het moeilijk inschatten, maar het lijkt me wel heel goed om dat via de diplomatieke kanalen voortdurend te blijven zeggen. Ja. En ervoor te zorgen dat dit eindelijk wordt opgelost. En overigens lijkt me ook heel goed om dat met Turkije ook te regelen. Dat zou misschien ook een idee zijn. We hebben geprobeerd om de 12 ondertekenaars van het manifest te spreken te krijgen. Je zou denken dat ze hierover willen praten, maar ze konden of wilden niet reageren. Opiniemaker Samira Bouchipti heeft zelf ook een dubbel paspoort en wil dat graag behouden. Toch begrijpt ze de terughoudendheid van de ondertekenaars. Ik snap wel dat de ondertekenaars van het manifest niet voor de camera willen reageren. Omdat ze zich niet onveilig voelen, omdat ze bang zijn voor hun familieleden. Hè, die misschien onder druk kunnen worden gezet, een bezoekje kunnen krijgen. Zeker, maar niet alleen dat. Er zijn ook zeker de meerderheid van de Marokkaanse Nederlanders. En die vinden het geen issue. Die zijn ook Marokkaan naast hun Nederlander zijn. En die vinden het maar onzin. En dan krijg je tegenwoordig als je een andere mening hebt en bijvoorbeeld zegt Marokko, ik wil af van mijn Marokkaanse paspoort, dat je dan heel veel pijn bijvoorbeeld op sociale media krijgt, opmerkingen op straat. Ja, dan ga je niet hè, op televisie verkondigen Marokko, wilt u alstublieft mijn Marokkaanse paspoort innemen? Want ik wil hem niet meer.
Herkent u dit? Want een tijdje geleden kwamen ze met het manifest. En nu horen we dus dat ze mogelijk toch onder druk worden gezet. Ja, het roept heel veel emoties op. En dat is echt heel erg. Want dat je dat niet gewoon eerlijk zou kunnen zeggen. Maar emoties oproepen of iemand op social media zwart maken, dat vind ik nogal een verschil. Nee, zeker. Ja, nee, maar dat was, Mohamed Iatare was natuurlijk een voetballer van PSV die onlangs heeft gezegd, ik wil voor het Nederlands elftal voetballen. Hij had ook voor Marokko kunnen kiezen. Een vrije keuze gemaakt. Nou, prima. Maar die werd op het vliegveld door een aantal Marokkanen ook voor landverrader uitgescholden. Dat is heel erg. Maar dat is denk ik des te belangrijker dat je mensen dus die vrije keuze geeft. Omdat ze, als ze niet vast willen zitten aan die Marokkaanse nationaliteit, dat ze dan ook daarvan vrij moeten kunnen zijn. Ja.